Woensdag 19 september start de zaak tijdens een hofzitting van het Openbaar Ministerie tegen de man OB. OB is op 5 juli 2017 veroordeeld tot een gevangenisstraf van 9 jaar. En ook hij heeft een ontheffing ontvangen dat hij voor de periode van 14 jaar geen kerk meer mag leiden. Het OM, maar ook OB is hiertegen in beroep gegaan. En nu gaat de zaak dus van start, aanstaande woensdag 19 september. En het gerecht heeft ook, of het hof, want er zijn 3 rechters ditmaal, die de hele zaak opnieuw gaan behandelen. De 3 rechters hebben ook donderdag 20 september gereserveerd als reservedag. Voor het geval dat 19 september niet voldoende is, dan kan ook 20 september worden gebruikt voor voortzetting van de behandeling. De behandeling is reeds een aantal malen pro forma ter zitting geweest. Onder andere op 23 november 2017 en dit jaar op 1 maart, 19 april, 21 juni en nu dus inhoudelijk op 19 september en reservedag 20 september. Deze zaak tegen OB, het is een zedenzaak waarbij een aantal meisjes en volwassenen zijn misbruikt door deze kerkelijke leider, heeft de naam Followers gekregen.